Ik vind dat u het ook moet doen. Als je de grootmeester van de Vlaamse film aan boord hebt, dan moet hij toch zelf een keer klappen. 50 jaar geleden sloten de Limburgse mijnen. Maar in film en theater leven ze voort. Hoe blikken regisseurs terug op deze geschiedenis? En welke verhalen vertellen ze? Je bent de inspiratie. Moest kort, hè? In deze videoreeks reflecteren 4 regisseurs op hun werk en visie. Hoe verbeelden zij het Limburgse mijnverleden? Op het witte doek en toneel. Persoonlijke band met het verhaal, is dat een kracht of een belemmering? Dat is een kracht. Want leg uit. Dan, ik denk, zeker als je film maakt, moet je persoonlijk gedreven worden. En je hebt een hele lange weg te gaan, heel veel hobbels te nemen. En dan moet je wel die persoonlijke drive hebben, omdat je dit verhaal zo graag wil vertellen. Dus dat is wel een kracht. En dan wordt het ook jouw verhaal, jouw versie van het verhaal. Juist dus omdat het een stukje van mijn geschiedenis ook is en daar meer te weten over komen, want op school komt het eigenlijk nauwelijks aan bod, vind ik wel heel interessant om dus door films en de research die je doet, meer te weten komen over jouw eigen gebied eigenlijk en waar je vandaan komt. Ja. Kijk, ik had grootvaders, overgrootvaders, vaders, alles had in de mijnen gewerkt. En ik was de eerste die opgroeide en ja, ik maak nu videoproducties, dus ik bekijk de wereld door een stuk glas, door een lens, een beetje computeren. En ik heb geen idee wat die mensen hebben meegemaakt. Binnen 1 generatie is alles weggeveegd. Ja, dat roept toch vragen op. Ja. Roept toch vragen op. Zeker omdat er gewoon gewoon weinig fysiek meer terug te vinden is. Hoe reconstrueer je een omgeving die er niet meer is? Ja, dankjewel Nederland daarvoor. Dan zie je toch wel dat België en Duitsland iets beter met hun erfgoed zijn omgegaan. Ja. Maar op basis van filmpjes en foto's die er zijn, artikelen, er is gelukkig wel heel veel te vinden. En bij jou? Ja, wat je zegt, hè, dankjewel Nederland. We waren volgens mij in Parkstad zo rijk van de industrie dat we goed geld hadden om het op te ruimen. Ja. Terwijl die mijnen sowieso in België en Duitsland veel langer hebben doorgeprutteld en dat al die gebouwen nog staan. Prachtig. Maar ja, ik ben zeker voor de helft van mijn film naar België moeten uitwijken. Een film over het mijnverleden, is dat een thuiswedstrijd of is dat toch onontgonnen terrein? Mooie vraag, Mark. Ik zou niet willen zeggen dat het een thuiswedstrijd voor mij was, omdat het voor mij ook heel veel ontdekken was. En ja, wat je eigenlijk ook al aangaf, voor jezelf ook ontdekken. Waar kom je vandaan en wat heeft zich afgespeeld in dit gebied. Maar het voelde wel heel vertrouwd, omdat het heel dicht bij je is en dus dat onderdeel is van die geschiedenis. Ja, ik heb er heel veel van geleerd ook, gewoon geschiedkundig. Ook het maken van film tegelijk, dus het was in die zin een hele interessante reis. Ja, waarbij het antwoord denk ik een beetje in het midden ligt wel. Ja. Absoluut onontgonnen terrein. Er is hier zoveel gebeurd, daar kun je gewoon eindeloos uit blijven putten. Ja, ik had het gevoel dat zo bij het jaar van de mijnen, zo 2005, dat er zo van kantelpunt kwam, zo van nou mogen we hier het over gaan hebben. Toen kwam zo'n film als Glukov, je had Marina al gehad. Op een gegeven moment mocht het. Of dan, ja. Dat was wel een kantelpunt inderdaad. Nu zie ik dat er heel veel gebeurt rond. Het weer tot leven brengen zo goed als het kan. En aangezien het dus zeker 40, 50 jaar hebben weggestopt, ja, denk ik dat er nog heel veel ontgonnen is. Niet alleen voor mij een paar jaar terug, voor jou en nu, maar verhalen genoeg. Ja.